Goedenavond. Vanavond is er weer een nieuwe uitzending voor de ouderen van de gemeente. Hartelijk welkom voor u die luistert of meekijkt. Het thema vanavond is gedragen of gedragen worden. Mag u zich gedragen voelen? De meditatie wordt verzorgd door Peter Riemens. U kunt nu luisteren naar het lied Al de weg leidt mij mijn heiland en een goed luistermoment toegewenst. We lezen vanavond Jesaja 46. Er staat boven de dwaasheid van afgoderij. Bel is gekromd, Nebo neergebogen. Hun afgodsbeelden zijn geworden voor de dieren en voor de beesten. Uw opgeladen pakken zijn een last voor de vermoeide dieren. Tezamen zijn ze neergebogen, gekromd. Ze hebben de last niet kunnen redden, maar ze zijn zelf in gevangenschap gegaan. Luister naar mij, huis van Jacob, en heel het overblijfsel van het huis van Israël. U die door mij gedragen bent vanaf de moederschoot, gedragen vanaf de baarmoeder. Tot uw ouderdom zal ik dezelfde zijn, ja, tot uw grijsheid toe zal ik u dragen. Ik heb het gedaan, en ik zal u opnemen, ik zal dragen en redden. Met wie wilt u mij vergelijken en met wie op één lijn stellen? Met wie wilt u mij meten dat we elkaars gelijken zouden zijn? Zij schudden goud uit hun beurs en wegen zilver op een weegschaal. Zij huren een edelsmid en die maakt er een god van. Zij knielen, ook buigen zij zich ervoor neer. Ze nemen hem op de schouder, ze dragen hem en zetten hem op zijn plaats. Daar staat hij
en van zijn plaats wijkt hij niet. Ja, roept iemand tot hem, hij antwoordt niet, hij verlost hem niet uit zijn benauwdheid. Denk hieraan en wees flink, neem het weer ter harte, overtreders. Denk aan de dingen van vroeger, van oude tijden af, dat ik God ben en niemand anders. Ik ben God en er is geen als ik, die vanaf het begin verkondigt wat het einde zal zijn, van oudsher de dingen die nog niet plaatsgevonden hebben, die zegt, mijn raadsbesluit houdt stand en ik zal al mijn welbehagen doen. Die een roofvogel roept uit het oosten, een man van mijn raad uit een ver land. Ja, ik heb gesproken, ik zal het ook doen komen. Ik heb het geformeerd, ik zal het ook doen. Luister naar mij, onbuigzamen van hart, u die ver bent van gerechtigheid. Ik breng mijn gerechtigheid nabij, zij zal niet ver zijn en mijn heil zal niet uitblijven. Maar ik zal heil geven in Sion, aan Israël mijn luister. Thema voor deze avond is dragen of gedragen worden. Bemoedigende woorden, wat kun je ze nodig hebben in je leven? En wat kunnen ze goed doen? Woorden die anderen tegen je spreken wanneer je het moeilijk hebt. In het gedeelte dat we vanavond hebben gelezen, Jesaja 46, bemoedigt de profeet het volk Israël namens God. En die bemoedigende woorden, die heeft het volk hard nodig. Want ze zijn weggevoerd in de ballingschap naar Babel. Vanuit Juda zijn ze weggevoerd nadat hun land, hun tempel, was verwoest. Alleen nog wat puinhopen zijn over van de eens zo prachtige stad Jeruzalem. Ze hebben een lange tocht moeten maken door onherbergzaam gebied. Mannen, vrouwen, kinderen, ouderen, jongeren. Weg van Israël naar Irak. En dan wonen ze nu tussen een vreemd volk met een vreemde godsdienst. Alles zijn ze kwijt. Niets meer over van hun eigendommen, maar ook niet van hun eigen waarde. Een brandende vraag. Waar is God? We zijn toch zijn volk? Hoe kan het dat dit ons gebeurt? Diezelfde vraag kunnen wij ook hebben, hier en nu. Wanneer het zwaar is in ons leven. Als we te maken krijgen met moeilijke dingen. Ziekte, verdriet, werkloosheid, relatieproblemen. Er kan zoveel zijn in ons leven dat ons benauwt waar we wakker van liggen. Zorgen over je kinderen. Je kleinkinderen. En naarmate je ouder wordt, lijkt het wel of dat pak aan zorgen steeds zwaarder gaat drukken. Israël is na een lange reis in Babel aangekomen. Dat vreemde land waar andere goden worden vereerd. De hoofdgod van Babel was Marduk, die ook wel Bel wordt genoemd. En de Babyloniërs geloofden dat hij alles geschapen had. Bel had een zoon die Nebo werd genoemd. En hij bepaalde het lot voor de mensen. Hij was ook de God van het recht. En de Israëlieten moesten deze vreemde goden gaan vereren. Op de eerste dag van het nieuwe jaar moesten ze in dikke rijen langs de weg staan. Dan werden de beelden van Bel en Nebo vervoerd. Ze werden uit hun tempels gehaald en op grote praalwagens rondgereden om aanbeden te worden. Jaren geleden op vakantie in Zuid-Limburg kwam ik in een processie terecht. Een lange stoet van mensen. En voorop liepen mensen met een beeld van Maria. Nou, zoiets is er ook in Babel aan de hand. Er klinkt bijpassende muziek. De mensen worden erdoor opgezweept. Kleurrijke priesters doen hun uiterste best. En de ballingen uit Israël krijgen de opdracht om mee te doen met de vereering van deze beelden. Wat moeten ze zich hopeloos en machteloos hebben gevoeld. Ze zijn alles kwijt en misschien zijn ze ook wel woedend van binnen te moeten knielen voor goden waar je niks mee hebt, waar je niet in gelooft. En je wordt min of meer gedwongen om te buigen voor stomme afgoden. Te midden van al die vernederingen, van die gevoelens van onmacht, klinkt er een stem. Bel is gekromd, Nebo neergebogen, hun afgodsbeelden zijn geworden voor de dieren, voor de beesten. Uw opgeladen pakken zijn een last voor vermoeide dieren. Tezamen zijn ze neergebogen en gekromd. Ze hebben de last niet kunnen redden, maar ze zijn zelf in gevangenschap gegaan. Die Bel en Nebo, spreekt Jesaja namens God, die stellen helemaal niks voor. Er komt een dag dat Babel zelf zal worden ingenomen. Dan zullen alle afgodsbeelden worden weggevoerd, afgevoerd, weggesleept op lastdieren. Ze moeten zelf gedragen worden, omdat ze niets kunnen, omdat ze niks betekenen. Maar bij de Heere, de God van Israël, de Almachtige, is het net andersom. Die hoeft niet gedragen te worden. Die draagt zelf.
Hij draagt zijn volk. Hij heeft het altijd gedragen, vanaf de moederschoot, van het allerprilste begin, en hij zal het volk blijven dragen tot in eeuwigheid. Het is nog steeds een moeilijke situatie voor Israël, voor het volk in de ballingschap. Maar God, hij bemoedigt. Hij spreekt woorden van hoop en troost. Ik ben machtiger dan deze situatie. Dit gaat voorbij. Maar ik blijf dezelfde en ik draag jullie er doorheen. Ze zijn er ook voor ons, die dragende armen van onze God. Juist wanneer we geen hand voor ogen zien, juist als het hopeloos lijkt en we bang zijn, bang voor wat komen gaat. God sprak tot Israël en vandaag ook tot ons. U die door mij gedragen bent, vanaf de moederschoot, gedragen vanaf de baarmoeder. Tot uw ouderdom zal ik dezelfde zijn. Ja, tot uw grijsheid toe zal ik u dragen. Ik heb het gedaan en ik zal het opnemen. Ik zal dragen en redden. Dat dragen door God, in tegenstelling tot de afgoden die gedragen moeten worden, staat in dit gedeelte centraal. En in de Hebreeuwse tekst worden er 3 verschillende werkwoorden voor dragen gebruikt. Het zegt zoveel over hoe God is, over die 3 verschillende manieren waarop hij ons draagt. Allereerst in vers 3, u die door mij gedragen bent vanaf de moederschoot, vanaf de baarmoeder staat er zelfs. En dragen heeft hier de betekenis van torsen, van zeulen, het dragen van een zware last. Nou, daar weten we allemaal wel iets bij voor te stellen. Een zware rugtas bijvoorbeeld met zware bepakking. Torsen, dat is hoe de Heere God zijn volk draagt. Israël is dus een zware last. God moet zijn volk meezeulen, omdat het keer op keer ongehoorzaam is, steeds weer wegloopt bij hem vandaan. En datzelfde geldt net zo goed voor ons, want we zijn geen haar beter dan Israël. Ook wij kiezen vaak zelfgekozen wegen, zijn voor de Heere een zware last. Maar dat betekent niet dat God ons niet meer dragen zou. Hoe zwaar we ook zijn als last, hoe lastig ook, de Heere draagt ons en laat ons niet vallen. Het tweede woord voor dragen betekent meer koesteren. Zoals je een klein kindje draagt. U kent ze wel, van die draagzakken voor baby's waar je kleintjes in mee kunt dragen. Nou, zo draagt God ons, heel voorzichtig, heel dicht bij zijn vaderhart. En ik hoop dat u het ook wel eens hebt meegemaakt, dat u zich in een moeilijke tijd van uw leven gedragen voelde door God. Zo'n periode in uw leven waarvan u dacht, hoe kom ik ooit hier doorheen? En na een tijdje keek u terug en kwam u tot de conclusie, het was Gods trouw. Het waren zijn vaderarmen die mij droegen. God heeft me er doorheen geholpen. Hij heeft me kracht gegeven. En de derde betekenis voor dragen die hier wordt gebruikt in Jesaja 46... kunnen we vertalen met sjouwen. Iets zwaars voor iemand dragen. Dat kan bijvoorbeeld een tas met boodschappen zijn in de winkel. U voelt, die tas is me bijna te zwaar. En iemand ziet dat u met die tas worstelt en hij biedt aan om die zware tas voor u in de auto te zetten. Nou, zo is onze God. Hij draagt niet alleen wij mensen, maar hij draagt ook onze last. Die sjouwt hij, met eerbied gesproken. En ik moet hierbij denken aan de woorden van Jesaja 53. Hij was het die ons leed droeg. Hij was het die onze zonden droeg. Weer dat woordje dragen. Deze belofte dat we gedragen worden, geeft de Heere niet aan beste brave mensen. Want vers 8 van Jesaja 46 spreekt over overtreders. En in vers 12 gaat het over onbuigzamen van hart. En toch wil de Heere hen dragen. Dat is genade die om Jezus Christus wil aan ons gegeven wordt. En wie gelovig deze redder lief heeft, hoeft niet langer zelf rond te sjouwen, maar mag zich gedragen weten. Die afgoden, die Bel en Nebo, ze moeten het afleggen. En het rijk van het eens zo machtige Babel stort als een kaartenhuis in elkaar. Bungelend op een ezel verlaten ze Babel. Die beesten worden er nog moe van ook. Laten we ons niet blind staren op de afgoden van onze tijd, welke dat dan ook mogen zijn. Want ze maken de mens alleen maar ongelukkig. Ik zal dragen, spreekt de Heere. Niet alleen voor een poosje, niet alleen als je het moeilijk hebt, nee, gedragen van de baarmoeder af tot de grijsheid, tot de ouderdom toe. Ik zal dezelfde zijn, zegt de Heere, en ik zal jullie dragen. Met die geweldige belofte
kunnen en mogen we verder. We luisteren nu naar Psalm 68, de versen 10 en 17. We willen samen danken en ook bidden. We danken u, trouwe Vader in de hemel, voor uw woord. Uw woord dat ook vanavond tot ons kwam. Die geweldige belofte die Jesaja namens u mocht doorgeven aan het volk Israël. Dat u een God bent die draagt. Dat uw dragende handen onder het leven van uw volk was, maar dat ook uw dragende handen onder ons leven zijn. Heer, in tegenstelling tot al die andere afgoden die gedragen moeten worden, worden wij door u gedragen. En we danken u dat u zo'n God bent, die met ons meegaat. Zoals we het ook gelezen hebben, van de moederschoot af, van de baarmoeder af, tot de grijsheid toe zal ik dezelfde zijn. We danken u voor uw trouw. We danken u voor al uw beloften die u aan ons hebt gegeven. En we danken u ook dat we uw dragende handen onder ons leven mogen ervaren. Heren, we bidden u zo voor elkaar. We bidden voor de ouderen van de gemeente, juist voor hen ook die te maken hebben met moeite en met verdriet, met zorgen om hun kinderen, om hun kleinkinderen. We brengen ze bij u, Heere God, en we bidden u om uw nabijheid, om uitkomst ook. We danken u dat we mogen weten dat we met alles wat ons bezighoudt iedere keer weer de toevlucht tot u mogen nemen. Dat u een God bent die draagt, maar dat u ook een God bent die hoort. Dat we nooit tevergeefs bij u aankloppen. Dat u ons nooit teleurstelt. Maar dat u altijd naar ons luistert.
Zo willen we ook bidden voor de nood van de wereld waarop we wonen. Heer, we denken aan al die miljoenen mensen die moeten vluchten iedere dag weer opnieuw. Of die al langere tijd in vluchtelingenkampen wonen onder erbarmelijke omstandigheden. We bidden nu om hulp en kracht ook voor hen die hulp verlenen. Heer, we denken aan het Rode Kruis en zoveel andere instanties die bezig zijn om de nood van anderen te lenigen. Heer, wilt u ook daarin voorzien en kracht geven, iedere keer weer opnieuw. Zo bidden we ook voor onze vervolgde broeders en zusters. Voor zoveel mensen die vervolgd worden omdat ze uw naam geloven, uw naam belijden. Heer, wilt u ook geven dat ze mogen ervaren dat u een dragende God bent. Dat u nooit loslaat het werk dat u ook in hun leven bent begonnen. Heer, zo danken we u voor deze avond. We danken u dat we uw woord mochten horen. We danken u dat we samen mochten bidden. Dat we samen ook de liederen mochten horen die ook zoveel bemoediging kunnen geven. We danken u ervoor. We bidden u, blijf ook bij ons nu straks de nacht komt. Neem ons onder uw hoede. En geef dat we ons veilig en geborgen bij u mogen weten. Zo bidden en danken we u in Jezus' naam. Amen. We luisteren nu naar het lied Ga met God en Hij zal met u zijn. Zo zijn we weer aan het einde gekomen van dit half uurtje. Wij wensen u Gods zegen toe in de komende tijd. De volgende uitzending is Deo Valente, 3 maart. En ik wens u een fijne avond verder.